Ik ben Martijn Fischer en ik ben vertolker van de Hazesliedjes. Het komt omdat ik in een musical heb gespeeld en een film die handelde over André Hazes. Ik zeg altijd, ja, hij is misschien wel een van de belangrijkste cultuurbrengers die we hebben in onze geschiedenis. Die liedjes die lenen zich onwaarschijnlijk goed voor de theaterzalen. Want er zit heel veel dramatiek in, er zitten altijd verhaaltjes in. Dus eigenlijk zijn ze bij uitstek geschikt om op een mooie manier in het theater te laten zien en horen. Dat doen we met de live band. Patrick Drabe is de bandleider, dat is de gitarist van het spul. Alle grote hits komen voorbij. Soms in een medley, maar soms ook gewoon integraal. Een beetje verliefd. Zij gelooft in mij, ik meen het. Het thema van de voorstelling wordt Kleine Jongen. Dat durf ik al wel vast te verklappen. Dat moet een hele intense ervaring worden. Mensen moeten aangeraakt worden, maar ze moeten uiteindelijk ook op de stoelen komen te staan. En weet je, het moet echt ook wel een feestje worden. Dat is wel belangrijk. Vanaf september gaan we het land door met deze voorstelling. Dus kom langs en vier het feestje mee.